Het was niet zo leuk om te horen dat ik niet meer met de olifant mocht draaien. Dat moest even afkicken. Dus ja, daarna ga je wel af en toe naar de olifant toe om even wat te kruien. Nog niet in de nest te gaan zitten. Om de kap een beetje even heen en weer te laten gaan. En natuurlijk om het molenerf te onderhouden. Maar ja, dan ben je eigenlijk meer vrijwillig tuinman dan vrijwillig molenaar op zo'n moment. Ik heb een mail gekregen, daarop stond dat ik voorlopig voorzichtig mocht draaien. En ja, wat is voorzichtig? Nou, dat is je moet natuurlijk altijd grote risico's vermijden met een molen. Maar voorzichtig draaien houdt in dat je ten eerste het weer goed in de gaten houdt. En dat je tot een bepaald aantal omwentelingen, hè, wij zeggen dan als molenaar, tot een bepaald aantal enden draait. En ga je daarboven, dan zal je moeten zwichten, dus zeil moeten minderen. Zodat je toch de molen kan laten draaien, de molen in de beweging kan laten zijn. En ja, op een manier zodanig dat er niet grote risico's worden genomen.